Ik denk dat nou even ingrijpen mag. Verhalen die Noordoost-Friesland in beweging brengen. RTV NOF verbindt meesken en had impact. Lieverd, hey. Van verhaal naar verhoring. Dit is het NOF-effect. Bij de uitreiking van het kennelijk lintje in Dokkum maken Pieter Haan een opmerkelijke kar die net volle meesken meidje. Ik denk dat nou even ingrijpen mag. Hier wordt het lintje net hebben. En dit weer nooit in de publiciteit kwam, had RTV NOF net dat filmen hier en had de cameravrouw destijds net de knop aanhouden hier en dacht van hey, dit is belangrijk, dit mag ik opnemen. Had hij dat nadien hier, weer er niks gebeurd. En eigenlijk op het moment zeg ik zien, nou ja, gezicht, ik denk oh, dit gaat echt totaal de andere kant op. Ik denk dit is een mooi moment om de camera on, nou ja, matten te houden, zeg maar. Als je dat het uiteindelijk landelijk helemaal oppakt is en dat het best wel impact had op uw regio en daarboeten is natuurlijk gewoon wel prachtig. Ek dien verhaal kind de regio verhoren. Breng u op de hichte. Stuur een appje naar de RTV NOF tiplijn op 045 44 1202 en maak je ek impact met het NOF effect. RTV NOF